Goedendag mensen, we zijn hier bij Allertech uitzendbureau voor de tweede editie van Werkje met Emel. Werkje met Emel. Waar alles op het Hoenekop Festival West had, kent de naam Allertech wel. Omdat ze dit al vanaf 2014 sponsoren. Maar mijn relatie met dit uitzendbureau stamt al vanaf 2004. Allertech wie toen nog een piepjong uitzendbureau. En ik ging als een van de eersten voor hun ontwerp. Ondertussen zit Allertech een beetje in alle takken van de techniek. Met vestigingen door heel Friesland in. En hier zal ik met 4 jong bazen voor het LAS-certificaat. Want dat ken ik via Allertech. En dat doen we bij Weltmei. Machtig werk. Ja, goeiedag. En waar gaan we hierheen? Ik ben Dieken, ik ben 18 jaar oud en ik kom hier een lasfilmpje opnemen. En een lasexamen afnemen natuurlijk. Bij dit prachtige bedrijf Allertech. Waar bent je? Hier wel aan. Of die goed waar? Lascertificaat hebben. En wat voor las proces broekst toe? Meer. Hoe oud best? 16. Oké, en wat was later worden? Lassen. Oh, schön, dan is die een goede adres. Ben je ook op de weg van? Ik wil, hoop ik een certificaat hebben. En wat was toen later worden? Lasker of skatebouwer, maak ik net zo voor. Ben jij nog één strijk? Ik kom mich mag lassen. Oké. En was die certificaat, Harry? Ja, die is toch. Oké, en wat was later worden? Lassen. Schön. Ik ben Robin, ik ben jongetje hier raad en we zijn in Miami mooi. En we zo zien dat we het certificaat hebben kennen, joh. Nou, schön, dat is praat. Maar dit kan op een film blijven. Jawel. Maar breedbeeld, jongens, hè? We gaan nu naar Weltmei. En net naar een hoofdvestiging in Drachten, maar naar de werkplaats in Jereveen. Want daar certificeren ze alle lasprocessen. Ze kwalificeren lasmethodes en detacheren lastechnisch personeel. Zoals lasinspecteurs. Dus als goed lasje kist, binnen er dus nog een prutte orenfuncties te behelpen in de toekomst. Maar eerst het certificaat maar in, Harry. Prachtig werk. Nou, hier maar het wijzen, jongens. Wel, mij. Een bakje koffie. Nou ja, ik heb nog een bakje in. Ik ren niet in op in, dus. Dit is een lastproces met hoge stroom. Die kans dat het niet goed gaat is niet zo heel groot. Dat gaan jullie allemaal redden vandaag. Lukt het niet, dan doen we het een keer over. Oh, schön, dat ben goeie berichten. Schön, je hebt dat gespierde lichaam en niet overal. Tussen deze 2 plaatsjes moet je een hoeklaslijn worden van 3 lagen, oftewel 3 snoeren. Daarna wordt de las brutsen en zal de inspecteur zien of de las goed is. En dan nou bakken. Tweede laag. Zo hé. Hey. Hey. Mooi man. Wat net dan? Allemaal tapeje. Resultaat. Ja. En nog eens weer verder? Ja. Hoef je hem net in te slippen? Nee, daar hoeft niet. Oké. Nou, lassen. Oké, Arno. Het moment van de waarheid. Hey! Nog eentje geslaagd.
Hier is geen twijfel over. En dat is... Geslaagd! Yay! We zijn trots op de boer! Die komt! En zo slagen jullie iedereen. Of ben we er nog in vergeten? Ik heb nou van mijn lastcertificaat. Poetsen mij mooi voor die op, ja? Dat is schön. Emil. Ja. Krijg je net stekken van je? Nou, meneer Stoffels. We zullen eens even kijken. Lampje erbij. Ah, de mooiste tot nu toe. Oh! Wat lijstje? Dankjewel, dankjewel. Dat is echt keurig. Ja? Oh, nou. Machtig werk. En zo halen we al jaar uw certificaat. We danken Allertech en Weltmij voor een prachtige dag. En we sluiten nou even mooi af bij de Mac. Moest ik certificeren worden of ziekest een baan in de techniek? Zoek op allertech.nl. Of ziekest een baantje in een andere sector? Zoek dan ook eens op d-jobs.nl. Moest in personeel certificeren laten of bist nieuwsgierig naar een van de projecten van Weltmij? Zoek dan op weltmij.com. Machtig werk!